Natuurlijk moeten er controles zijn. Natuurlijk, dat zie je ook, er komt ook dinsdag weer een debat in de Kamer. En de journalistiek krijgt alle gelegenheid om checks en balances uit te voeren. Maar ik denk dat je onze beleidsmakers, het kabinet die we daarvoor ingehuurd hebben, ruimte moet geven om een afweging te maken. Vanavond zullen we precies weten wat het kabinet dan gaat beslissen. Maar zoals inmiddels traditie is geworden, zijn de meeste maatregelen al uitgelekt. Een aantal journalisten vindt nu dat zij voor de persconferentie inzicht moeten krijgen in het volledige OMT-advies. Jan-Kees Emmer, ben jij het eens met die oproep? Nee. In de zin van, kijk, je gaat ook niet aan de brandweercommandant vragen, als hij een uitslaande brand aan het blussen is, waarom hij doet wat hij doet op dat moment. Natuurlijk moeten er controles zijn. Natuurlijk, dat zie je ook, er komt ook dinsdag weer een debat in de Kamer en de journalistiek krijgt alle gelegenheid om checks en balances uit te voeren. Maar ik denk dat je onze beleidsmakers, het kabinet die we daarvoor ingehuurd hebben, ruimte moet geven om een afweging te maken, integraal en politieke keuzes te maken. En dat daar niet per se meteen alle informatie al op straat komt te liggen. Want, wat zie je dan gebeuren? Net als met zojuist de advertentie die we besproken hebben, dan beginnen de belangengroeperingen, inclusief de media, zich natuurlijk alweer te roeren in waarom er besloten wordt wat er besloten wordt. Dat is ook het grote bezwaar van het OMT en ook wel van het kabinet, hè, dat je in het proces eigenlijk, het wordt verstoord voordat het, zeg maar, het beleid duidelijk naar buiten kan komen. Haroun Scheik, je zou het OMT-advies kunnen publiceren, zo twittert bijvoorbeeld Gustav Bessems, een van die journalisten, zodat de rolverdeling duidelijker is tussen adviseurs, die onafhankelijk horen te zijn, het OMT, en het kabinet dat de besluiten moet nemen. En dan heb je ook nog een geïnformeerd publiek, debat, in plaats van deze hogere uitlegkunde. Met dat lekken. Daar gaat die persconferentie, die gaat dan ook ergens over, zodat de journalisten goede vragen kunnen stellen. Mm-hmm. En zeg maar kritische, goed geïnformeerde vragen. Ja, even aanhakend. Hè. Even los misschien van de vraag van hoe het specifiek met OMT-adviezen gaat. Ik denk, we hebben checks en balances. Mijn idee is wel dat die versterkt moeten worden. Ik denk wel dat, hè, of dat nou gaat in, dat gaat ook voor de Kamer, maar zeker ook de rol van de media. Ik denk dat we, dus even los van of het specifiek om dit vraagstuk gaat, maar ik denk wel dat het vermogen van de media om kritische vragen te stellen aan de politiek. Dit zijn gewoon hele belangrijke dossiers. Nou, we gaan het straks over hebben. We hebben gisteren met de WRR een rapport gepubliceerd over AI. Ook dat is een gigantisch krachtig fenomeen in onze samenleving. Ja, 500 pagina's, dat wil je niet een kwartiertje voordat het bekend wordt gemaakt. Nee, dus de maatschappelijke krachten die tegen kunnen spreken wanneer iets uitgevoerd wordt. En dat geldt denk ik voor corona, maar dat geldt even goed voor zoiets als de grote digitale programma's. Moeten we denk ik als samenleving versterken. Ja. Maar de vraag is of de volgordelijkheid zo moet zijn dat daardoor het OMT-advies al vooraf bekend moet worden gemaakt. Want je wil die ministers bevragen op de besluiten die zij genomen hebben op basis natuurlijk van achterliggende informatie. Ja. Die komt ook later wel vrij. Maar het proces wordt wel ernstig verstoord op het moment dat je dat eerder doet. Nogmaals, ik ben helemaal voor openheid, hè. Helemaal voor checks en balances. En die moeten ook versterkt worden. Maar de vraag is dan, is het dan zinvol of als dat OMT-advies nu vandaag al helemaal op straat had gelegen? Ja, nou op zich is het OMT-advies uiteindelijk natuurlijk wel openbaar. En is er ook gewoon een Kamerdebat. Ja. Maar de vraag is inderdaad, het gaat om timing dan in deze. Ja. Renzo Veenstra? Nou, ik hoor Wilders alweer voeteren als dit er ooit door zou komen. Van joh, ik kan wel naar huis toe gaan. Want de Kamer moet er toch op een gegeven moment ook nog iets over kunnen zeggen. Dus ja, maar dat kan toch ook? Ja, uiteindelijk wel, naar de hand. Dus het zou wel bijzonder zijn als de journalisten het eerst te zien zouden krijgen. Daarna een persconferentie, die overigens helemaal geen persconferentie is, maar gewoon een mededeling aan de Nederlanders. Laat dat ook duidelijk zijn. En daarna dan nog een Kamerdebat. Nou, persconferentie of een mededeling met daarna ruimte voor kritische vragen. Ja, wel. Nee, zeker waar. En de vraag, ja, Gut, is dat hele OMT-advies gewoon niet al lang openbaar met al die OMT-leden die aanschuiven bij talkshows erover twitteren en roepen. We weten het toch allemaal al. Als je goed luistert kun je het hele de grote OMT-advies lijnen, bij elkaar. De grote lijnen weten we. Mark Bonte, OMT-lid, die gaf eerder al aan, hè, dat hij die openbaarheid eigenlijk niet wil. Het OMT zou zonder extreme externe dynamiek, moet ik zeggen, tot een advies moeten kunnen komen. Daar is wel wat voor te zeggen, toch? Dat als de hele samenleving al volop in discussie is en zij moeten nog een advies formuleren. Nou ja, dat is het punt. Dat is het punt. Dat is ook die vergelijking met de brandweercommandant die ik maak, die een brand moet blussen. Die ga je toch ook niet tijdens het blussen bevragen. Laat hij nou in alle rust die brand blussen. En daarna roep je hem ter verantwoording. Ja. We zijn nu anderhalf jaar verder, ruim. Je kan toch niet meer spreken van een crisis. Dan moet je toch in openbaarheid kunnen treden. Renzo? Ja, zit wat in. Maar ik denk dat het hier vooral gaat om het spanningsveld wat er ligt tussen een zwaarwegend advies en een overheid die daar een keuze in moet maken. En ik denk dat je daar de ruimte moet geven. En achteraf, dat doet de journalistiek, achteraf kritisch bevragen van klopte dit nou wel. Maar wat is het probleem dan eigenlijk? Want het kabinet, dat weten we, maakt het beleid, neemt beslissingen, krijgt een advies van het OMT.
Maar er is niet gezegd dat dat advies helemaal letterlijk en voor 100% opgevolgd moet worden. Dus waar zit eigenlijk de pijn hier precies? Nou, ik denk dat de pijn hem er vooral zit dat je de afgelopen periode hebt gezien dat het kabinet nog alles de oren heeft laten hangen naar de gevoelens in de samenleving, ja, rond uitgelekte adviezen. Maar daar zijn ze toch ook voor? Zeker, maar dat zou je dan dus nog sterker maken. Ik denk dat je de vrijheid van handelen van het kabinet wel inperkt dan. Ja. Kijk, als journalist zou ik het heel graag willen hebben, maar ik denk dat het niet klopt, ja, qua volgordelijkheid. Nou, ik zit me af te vragen voor wie het schadelijk is. Voor het OMT, voor het kabinet, wie is je eigenlijk de dupe van? Ik denk dat het kabinet de kracht van het en het gezag van het kabinetsbeleid ondergraaft, omdat je al meteen krijgt van ja, maar het OMT zei toch dit en nu doet u dat en dat dan het kabinet niet de gelegenheid krijgt om even in samenhang uit te leggen waarom ze toch doen wat ze doen. Ja, maar andersom kan het verwijt zijn dat het kabinet te veel de oren laat hangen naar het OMT en geen eigen visie heeft. Dat kan het verwijt zijn. Die kant kun je het ook op. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu.